Het gaat om 55 uitprocedeerde Irakese asielzoekers die in het AZC in Drachten verbleven. De meesten wonen zo'n 4 jaar in Nederland. Ze zijn zeer benauwd om weer om te gaan naar haar huisland. Het is elke dag aanslag en bomben. En gisteren 200 en meer dan 200 doden en meer dan 100 gewonden. Sorry. En wij willen onze recht. Ik kwam naar Nederland 2008. En dan ik heb kennis met de vrouw in Nederland. En ik ga ook eens een dag met haar naar de kerk. En ik ben christen geworden. En ik krijg bijna vanaf 2010 tot nu elke week krijg bedreiging. Wat wordt er gezegd dan? Als je terug naar Irak, maak je jou dood meteen. Na een eerdere demonstratie in een tintenkamp in Ter Apel protesteren ze urenlang voor het gemeentehuis in Drachten. Nou, we gaan natuurlijk even de autoriteiten op de hoogte gesteld van het feit dat dit gebeurde zo. En dat ken ik, omdat we wisten dat deze initiatiefnemers hier met deze groep steen zouden. Maar bestuurlijk en politiek had de gemeente helemaal geen invloed op deze kwestie. Dit is een vreedzame demonstratie. Wij willen zeggen aan minister Leers, wij zijn hier. Wees menselijk met ons. Wij zijn slachtoffers. De asielzoekers komen in actie omdat ze nog altijd net van minister Leers hebben wanneer ze voortmatten. En omdat ze het net verantwoorden vinden om weerom te gaan. Het ministerie liet in een reactie het volgende weten. Wij hebben de asielzoekers eerder laten weten dat minister Leers in juni al heeft gesproken met de Iraakse minister Douski. Deze overlegt met zijn eigen regering omdat er afspraken moeten worden gemaakt over de huisvesting, werkgelegenheid en onderwijs voor de asielzoekers. De minister zal dan in september naar Bagdad gaan om verdere afspraken te maken. Verder zijn wij van oordeel dat Irak veilig genoeg is voor deze asielzoekers.